hoe viel je dat krijg? Ja, geweldig. Die ben in die strakke jeugd. Heerlijk. Ja. Want hoe lang is dat lien dat je in dat ding hebt? Nou, dat is wel 60 keer lien. De laatste jaren ben er Meer, 60. gingen net meer, hè? Nee. Heb je alleen nog vroeger? Ik viel iets jongen. En toen zei ik dit. En letten, ze kwam nooit weer op een kermis. Is het ding. Nee? Ik zei, nou, en ik zei het in de krant staan. Ik zei nou ook, ze gaan er nog maar wel een keer in. Ik zei nog. Ja, ben je speciaal gekomen om in... Ja, speciaal voor dit. Alles onder controle, meneer de Veldwachter? Het giert. Helaas hebben we een aanhouding met het man. Oh. We hebben hier hebben wij een kerel oppakt. Nou, mijn collega hij krijgt zijn straf erop zetten. Hij is correct pak voor openbare dronkenschap. Dronkenschap? Ja. Je bent zo 4 weken nog net. Is dat zo? Nee. Nou, wij vonden dat Joden net meer nuchter bij doen. Ja, maar je vrienden wordt vaker wakker. Nou, daar ben wij voor. Oh. Wij moeten hier de orde handhaven. Oh. Ja, Nou ja, ze wij hebben denken erover. dit shit werk. Ik was wat van die op die chance. Ik was ik een lang niet in. Dan kan je het goed, je. Maar ik Nou, denk moet je nog... even ophouden, want dit neigt naar belediging van een ambtenarenfunctie. Oh, nou dan haal ik daarmee op. En dan ga ik dan verder. Ja? Is goed. Oké. Maar ik je naar de kroeg. Fijne met je. Goeie. Maar en hoe lang zit hij hier al? Die man vol in het beeld. Ah, we zitten hier nog maar krijgen, ja? Die man vol in het beeld hebben we betaald. Ja? Ja, dat horen we dat zo lang, ja? Vleen dier hebben we ongeveer de klok ronddraaid. Zo. Ja? Dus je neemt je me nou wel serieus? Wij zijn zeer serieus. Ja, dit is een selectief gezelschap. Nou, dat vind je nergens. Nee, dat wordt wel. Ja? Maar gaat er dan mooi in? Ja, maar dat hindert niks. Hoe maanden hoe beter. En toen we hier 4 roeren in langs doen, zit niet meer ik onder drank. Ja, maar als de jouw roen wegkomt, dan zitten we hier nog. Dus ze moeten jou je jongen was jouwen? Nee, deze jongen komt de wijnkrachten dus. Tenminste, dat is wel de bedoeling. Goeie. Nou, goeie. Wat ben je onder man? Nou, ik wil wat aan het waterlossing maken. Onder wat? Waterlossing. Waterlossing. Ja, er zijn wat geuren en dan zitten die buizen die zitten wat dicht. Oké. Nou, dan schrijf ik ze even uit. Ik dacht, het is nou mooi weer. Juist. Kan het water voortkomen. Ja. 20 meter. Nou, moet je nog meer weten. Nou, wat is hij eigenlijk onder nou? Ja, maar u vangen, hè. Oké. Zie nou, keur je daar even een steekje uit? Ja, dat ik krijg wat. En zeg je het bij jou thuis ik maar een vleerbedekking? Nee. Oh. Nee. Dat, dat valt mooi. Oké. Dat heeft muizen uit. Oh? Nou, toevallig nou, zit er geen muizen in. Ik wist net dat moesten nesten bouwen. Ja, joh. Nee? Nee. Ja, joh. Bent er opslag, hè? Ik ga wel bij de sauna achter de ploeg gaan lopen. En dan waren die aan het ploegen op de stappel. En dan had hele grote, dan ploegde de muizennesten, die ploeg die boven. Oh. En dan
Dan lag een hip bij buiten in. Graan. Dat is de winter vooruit. Ja, ja. Weet je nu precies, wij doen het ook in de koelkast. De natuur is mooi, jong. Ja. Had je misschien willen. Bedankt, hè. Beste, hè. Beste. Hoi.